zo het scherp, kom. Bewegen. Hoi, ik ben Laura en dit is Klik mij de Natuur. Een nieuw programma over ons Frieske natuur. En de meesten die daar mijn leefde onwerkje. In deze serie ga ik mijn vrijwilligers op pad die haar inzetten voor de natuur. Want zonder vrijwilligers, geen gegevens, geen tellingen, geen bescherming. In elke aflevering haak ik nog een opdracht. Ik moet een bijzondere natuurfoto maken. En die foto's binnen uiteindelijk te bewondering in Natuurmuseum Friesland. Is deze scherp of krijg net? Ja, dit was scherp. Joort ging ik op paard met twee echte waadvogelliefhebbers. Antje Posma en Willem Hoogland. Ze zetten haar in voor de Frieske Vereniging voor Veldbiologie. Hoi! Hoi. Hoi! Hoi. Laura! Hoi, Willem. Hoi Willem! Hoi, Antje. Hoi Antje! Waar ben ik? We ben je bij de hoek van de band. De hoek van de band. En wat doe je meer precies? Wij tellen de vogeltjes. Aan die kant. Alles boetendiks. Alles boetendiks. Wat betekent dat? Van de sluizen van Lauwerzeg daar. Onder mooi. Ja, pezers. En bloeien je stil of gaan we nog een stukje die kant op? Ze zitten hier wat 4 voet. Eerste wien. Denk je dat Zussen het wel slacht? vleien, er zit genoeg. Ja, er zit genoeg. Ik zeg ze vleer. Waadvogels. Die kistjen op het sliekerige laan van het waad. Dat het wetter bij eb en vloed hield dit op een delgeet. Waadvogels binnen echte toppers in vleenen en fretten. Bij leegwetter rennen ze over de waaien van het waad en prikken ze met haar een lange snavel in de modder op ziek naar lietse dierkes. Liek als wierms, slakjes en kreefkes. Bij heegwetter resten ze op het droegen. En dan giet het weer op nij. En Willem, wat voor vogels binnen hier nou precies? Ja, van alles. We gaan meerdere goorzen hier, zoals rotgoors, pauwgoors, skierengoors, zeevogels. Maar voornamelijk binnen het steltrenners. Ze komen uit Afrika. Ja. Ze zijn hier vliegen. Ze eten hier 2 weken. Ja? Dat ze in het treden van het gewicht minimaal erbij hebben. Ja? En dan vliegen ze in één ruk terug naar IJsland, Siberië, Groenland. In IJsland wachten ze dan nog even en dan steken ze nog naar Groenland. Soms nog wel 6000 kilometer 4 voet. Zo, wat nijn. Nou, dan snap ik wel dat ze gewoon even goed eten must. Dan is de Waadzee echt wel een belangrijke schakel in die hele route die ze vliegen moeten. Bekende waadvogels binnen bij Gelieks de wielp, de straaljip, de leppelbek en de kanoet. Ze hebben allegaar haar een eigen manier van libjen en fretten. En daardoor kan het waad een grut buffet voor haar wezen. Nou, dan zullen we hier eens zien Wat we fine kennen. welke soorten, welke aantallen. Ja, we moeten ze tellen. En we moeten natuurlijk ook net te dichtbij, want dan vliegen ze fut. Klopt, ja. Wij proberen je altijd 200 meter afstand te houden. Oors dan als gewoon komen dat ze verstoort en dat kost die vogels energie. Is dit iets voet? Nou, hoe moeilijk het is. Moest dus zien dan juist aan de randen van de kwelder, waar het wetter Ja, begint. van het wetten? Daar zitten dus alle vogels, maar eigenlijk is juist net niet dat het vogels zijn, hè? Nee, want dat is dus wat ik denk, dat ik niks sjuk, want maar het zijn een soort van stipjes. Ja. En Oh ja, reendachtig. gevlinnen, ja. Maar dit is toch net te tellen? Ja, maar jij? Ja, dat loopt Zo ja, dan- dat loopt gewoon Nou ja, heel knap. binnen dus ik bepaal dat zijn schattingen. Dat kennen het oors, dat zijn schattingen. Ja, ik zeg wel dat dit er geen traaien binnen. Oh ja, dan vliegen ze op. Oh, dan komt een hele vetvolle komen eraan. Ik ga even zien of ik hier een foto van mij kan. Dit is echt super moeilijk, maar dit is dus mogelijk. Het is mogelijk. Scherp, kom. Oh. Waarom ben je maar? Nou, het is begonnen met een passie. Ik ben begonnen als vogelaar. Mijn partner wie echt een vogelaar en daar heb ik in mijn leeftijd in zijn kennis. En toen ben we in 2007 op cursus gegaan van broedvogelmonitoringsproject. Dat is een SOFON-opleiding. Ja. En dan leer je de geluiden en dan telt breedvogels. En ik ben in 2008 begonnen met breedvogeltellen. En dat ben mijn eerste vrijwilligerswerk op het gebied van vogels. Ja. En ik ben natuurlijk wel koppel aan iemand die het al heel lang doet. Ja. In het begin. En, en toen ben ik koppel aan Willem. Nou, Willem is natuurlijk wel een natuurtalent. Maar Willem is volgens mij best een jonge vrijwilliger. Ja, relatief jong wel. Ja, zeker in de waardvogelwerkgroep ben ik wel een van de jongeren. Maar ik heb altijd al leefde voor het water gewoon. Ik ben opgegroeid onder de Waadzee. Maar ja, echt de kennis, dat is pas voor het letterkamer. Tijdens mijn mbo had ik stage gedaan bij Staatsbosbeheer en toen heb ik
met de boswachter met Jeroen, ik met Brietvogeltelling. Ja? Toen begon ik dat toch wel heel leuk te vinden. Dus nou, op een gegeven moment had ik mijn eigen telgebiedje onderwezen gekregen. En toen ja, ben ik hier begonnen met de waardvogeltelling elke maand. De opening van mijn foto-expositie in Natuurmuseum Friesland zit er te komen. Daarom had ik fotograaf Sita Stel vregen om alvast maar mij te zien naar het eindresultaat. Nou, Dit is het. weet je. Ach, wat is het leuk, man, sis. Oh, spannend, hè? Ja, ik vind het ook wel spannend. Ja, dat snap En ik ik voel wel. het spannend, maar nu ook het zo sug. Ja, het is mooi, man. Het ziet er hartstikke leuk uit. Ik vond dit wel een bijzondere Ja. wereld. Ja, maar dit is toch ik heel mooi, man. Ja. Ja, daar is daar hartstikke mooi het vergezicht en die beetje op een kap erin. Hartstikke leuk. Dit vertelt een heel mooi verhaaltje. Ja. Nou, dit vind ik prachtig. Ja, dit ben ik wel trots op. Dit had ik wel mijn voorkeur normaal sprutsen eigenlijk met natuurfoto's, maar het liefst ik zo dichtbij mogelijk. Hier steeds niks jongen? Nee, die ik was jongen. Oké. En op een gegeven moment ik het terug. Op Ja. mijn telefoon dacht ik, oh, maar dat moet ik volhouden. Ja, wat goed. Dat hij erin zit. Ja, wat goed, ja. Maar dit weer natuurlijk heel makkelijk, want ja, dat rond net fut. En dat fijn Nee, zeker niet. Maar dan moest het wel zien. Ja. Hè, daar had ik wel om, jong. Ik zocht heel oors om me heen en nou, nou dat ik daarop gefocust ben, zocht ik veel meer. Ja, Hartstikke absoluut. leuk. Nou, dit vind ik heel creatief. Hartstikke heel leuk bedacht. Ja. En zie je zoals de scherpte, hè? Dat is hier op scherp Ja. stelt, heel duidelijk. Ja. En dit weer natuurlijk hele mooie wasplaten, en keer er nog nooit verkeerd. Nee, Ben je hartstikke het leuk. al niet tevreden, denkst? Ja, ik vind de kast hier heel goed mee voortkomen. Ja? Ja, dat is dan het dat- meeste grutsko wezen. Nee, echt weer. Dat was het fijn. hartstikke goed ding. Ja. We binnen op een oorplak, We benoemen de Peersemelan. de Peersemelan. Ja. Oké, en hier heb ik waarschijnlijk iets meer kans om een goede foto te maken. Ja, zoals Dirk zoals, daar zit ze volle dichterbij. Ja. Dat is op het wat. En het trilletje net, hè? Oh nee, We hebben wel wien, maar het trilletje net. Oké, kunnen we nog dichterbij? Ja, ik denk het wel. Ik denk het wel. Voorzichtig, want mensen net verstoren. Als je die lepelbekken, die zit hier nog heel mooi voor. Ja, die zit heel dichtbij, ja. Ziet naar visjes. Oh, die kust nou echt wel mooi in beeld, hè? Dus je stilzitten, is dat vrede? Bewegen. Toe rond. Kijken. Nou Laura, dit is een hele tour. Dat het die slag is, dat vind ik wel heel knap. Ja. Scherp. Als een mooie foto maken. Ja. Ik het wel. Ja. Is dat vet? Shit. Oh, dat is vlucht. mooi. Eén vlucht. Ja, ik is mooi het hele verenkleedje in. Ja. Wil je hem ze nog even tellen? Dan even naar je. Ja. Dus is hij goed, Nou, we Kurt? gaan Joen Ja, nog hij is wel, super. denk ik. Hij is super, hij is super. Ja, Oké. Nou, kroepen tussen in het squalbankje. Nou, fijn dat je hem er al een keer binnen in het liefste schooltje van Natuurmuseum Friesland. Ik wil je bedanken, Hanneke, dat ik hier exposeren mocht. En dat is slaggen, want er hing je 6 foto's. Waar ik best wel grutsk op ben. Die ene is beter slaggen in mijn optiek als de oren. Dan mij je maar uit de bankjes om het even rustig te verzenden. Dat is geweldig. Ja, hij is helemaal perfect. Prachtig. Ik dacht het zou een bos opwerpen, maar de blauwe aan de maan. Ja, helemaal mooi. Het is een prachtige foto. En ja, ik zie een wasplaat dan ik de onderkant. Dat ik heel mooi werk. Ja, vooral dat eigenlijk. Want Ja. het zus maakt net, dus je staat altijd aan die bovenkant aan, maar nu zus die onderkant, dat spiegeltje zus extra naar voren komt. Voor mij die blauwe lucht natuurlijk eromheen. Prachtig. Deze groene kikker, zorgen ze wel vaker, want ze houden wel van zenderbaden. Ze mij graag wel eens wat in de zender zitten. En ik vind dat een prachtige foto. Ik moet daar echt nog even in de daglicht zetten. Want het is toch wel heel bijzonder. Want voor het eerst binnen foto's van Dij in het museum te zien. Ja, klopt. Nou ja, en zo'n eerste expositie, dat vreeg het net alleen nog om talent, want dat hast. Dank je. Maar dat vreeg het ook om moed, want ja, de Mastiersa in het ierpen die foto's zien litten. Ja, Dus nou ja, goed hier. dank je. En lokweeske. Dank je. Dat is natuurlijk hartstikke belangrijk. We weten al de jeugd die moet in contact gebracht worden met de natuur. Dus als dat op deze manier kan en dat je dat wat stimuleren kan, is dat alleen maar prachtig.
Ik denk dat al één persoon iets had van ik wil ook wel vrijwilliger worden in de natuur, dan is uw doel al bereikt. Oh wauw, nou je ben ik nog die lang hebben we net in Friesland. En dit is echt heel mooi. Oh, dat vind ik heel leuk. Dankjewel. Nou, graag die. Nou, als ik ooit zo goed word als deze mooie foto's, dan bel ik zeker nog een keer. Ja, dwang. Ja, nou, dankjewel. best altijd welkom. Dit wie Klik mij de natuur en ik zoek Sisse, pak mijn telefoon, ga de natuur in en probeer de prachtigste foto's te maken. Dankjewel. En dan begint nou de aantiteling. Maar ze hebt nog net voort. Want Richard, Marta, Magda, Debbie, Dirkje en Roos en elke nien die de natuurfoto opstuurd had, tiegetank voor je bijdrage.